In Bolzert zitten Martini Tjerkejoet grand vol met vrouwen. Meer dan 400 vrouwen sterk zitten ze bij elkaar. En wat zien ze dan doen? Lekker trutten met z'n allen. Ja, goed, zo wordt het hier gezegd. Ja, dat is zo. Lekker trutten met fieldworkshops en tutten met make-up. In Ljouwert organiseert de stichting Welzo een bijeenkomst van vrouwen uit de neetopvang. En hier is een soort getut en stien de vrouwen in de keuken. Nou jouwt achter het oorjocht staan net een heel emancipeerd gevoel. Maar zo zit het net. Lekker. Because it's my day, I love it. Yeah, even I like it. Yeah. This day you see all people to cook, some cooking, something. They are washing all. So I'm coming to celebrate my date, minus. Iten zie je en opmaitje op internationale vrouwensdag in steeds van op de barricade staan. Betekent dat dan dat de emancipatie in Friesland klaar is? Ja, er blijft altijd wel wat te doen, denk ik zo. Maar het is in Friesland eigenlijk wel heel goed geregeld allemaal, dacht ik hoor. Ik denk wel heel lang op wij binnen, maar nou, we binden nog net. Alleen het werk en het verdiensten, dat klopt lang net. Nee. De vrouwen verdienen toch nog minder dan de man. Er valt dus nog wel wat te regelen. Maar Joet draait het voor deze vrouwen misschien nog wel het meeste om de verbinding met elkaar. Meer een feestdag om te vieren van wat we hebben bereikt. Maar ook om samen dus contacten te leggen. Hè? Dus voordat we zeggen van, als we alleen kunnen we niets bereiken. Maar hier kunnen we met elkaar dus contacten leggen en dan wel samen iets bereiken. En daarvoor inzetten. Dat is eigenlijk de achterliggende gedachte.